Ja, en hier zijn we alweer met alweer een nieuwe vlog. Dit keer met het thema stilte. Want Els, er gebeurt genoeg. Stilte voor de storm. Nou ja, er gebeurt eigenlijk niet zoveel meer, want de behandeling is voorbij. Dus ik heb 24 januari mijn laatste kuur gehad. De verpleegkundige die me uitzwaaide, die riep: ik wil je nooit meer zien. Nou, ik was dat wel met haar eens. Ik wil haar ook niet meer zien, tenminste niet in die context. Dus nu is het wachten. Dus 28 februari heb ik een PET-scan. En dan 6 maart, dan weten we alles. En hoe voel je je op dit moment? Ik vind die stilte niet zo leuk, merk ik. Zolang je behandeling hebt, dan heb je het idee, nou, ik ben in ieder geval wat aan het doen. En nu is het echt, het is echt zomaar wachten. En nu, ik merk dat ik nu een beetje aan het verwerken ben wat er de afgelopen 5-6 maanden allemaal is gebeurd. En alsof het nu pas echt helemaal landt. Dus ik zeg, is het al 6 maart? Ja. En wij hebben natuurlijk ook de gebedsavond, met een behoorlijke groep online voor het grootste gedeelte en soms bij ons thuis nu. Maar dan hebben we altijd ook een stilte moment en dan wordt er vaak ook, komt het woord van God binnen bij mensen. Wat was er dit keer onder andere langsgekomen? Vooral het thema licht, dat kwam bij verschillende mensen terug. Maar bijvoorbeeld ook iemand had het beeld van Jozef, die jarenlang in de gevangenis zat. Nou, dat leek heel zinloos, maar had uiteindelijk natuurlijk een enorme functie. En Jozef kwam op de plek waar hij moest zijn. En wat ook wel terugkwam was het idee van dat je de leiding van God niet altijd zo bemerkt, maar dat hij er wel heel stil is. Ja, ik vind het altijd heel bijzonder van, we worden stil en Danielle, die de gebedsavonden leidt, zegt altijd heel bewust van ga niet van alles zeggen tegen God, maar ga eens luisteren. Nou, dat proberen we ook. Ja, en er zijn echt door de maanden heen zulke wonderlijke dingen bovengekomen, ook dingen over mij die echt een soort rode draad in mijn leven zijn, maar wat echt niet iedereen weet en wat dan toch terugkomt. Dat, alsof God dan toch weer laat merken, ik ben erbij, ik heb de regie. Dat is echt heel mooi om mee te maken. En als u dat nou zelf ook een keer mee wil maken, sowieso is het goed om natuurlijk voor Els te blijven bidden. En ook in de stilte, dat kunt u thuis doen. Maar doe ook gewoon eens een keer mee met de gebedskring. We hebben nog niet de exacte data, maar het bekende e-mailadres, mail erheen en je krijgt gegarandeerd bericht. Nu zitten we hier in de Kruiskerk. Ik hoor het belletje al, dus er zullen mensen gaan komen van ons thuisgrondteam. Want we hebben weer een vergadering. Wat staat er op het programma? Nou, we gaan toch een beetje kijken van wat kunnen we doen na 6 maart. We weten natuurlijk de uitkomst niet, maar we gaan uit van het mooiste scenario. En ook wat kunnen we niet doen, ook eigenlijk in de stilte terwijl we wachten. En God gaat gewoon door. Ja, daar doen we het voor.